Dat is de zesde video in de serie over elektromagnetische velden, of tenminste elektrische velden en magnetische velden. En dit gaat over elektromagnetische inductie. We gaan naar de opgave. Oké, Marlou heeft drie spoelen, 1, 2, 3, in ABC, in serie gezet met een stroommeter, zie figuur 10-73. Ze beweegt de magneet achtervolgens in spoel A, dan in spoel B en dan in spoel C. In tabel 10-1 staat bij elke spoel het aantal windingen. En de maximale stroomsterkte die ze heeft gemeten, dus 1,4 mA bij 1000, 2,8 bij 2000 en 5,3 bij 3000. Oké. Waarom zijn de drie spoelen in serie aangesloten op de stroommeter? Nou, je gaat een spanning en een stroom opwekken, dan is het wel handig als de weerstand constant is bij je proef. En dat zou je niet als je ze los zou doen, want deze heeft ook meer draad, dus meer weerstand dan die. Maar als je ze alle drie in een serie zet, dan is de weerstand natuurlijk constant gedurende de hele proef. Ja, dat is, daarom doet ze dat. Oké, anders, als je dat niet zou doen, dan zou de grootte van de stroomsterkte niet alleen afhangen van de inductie die je opwekt door de fluxverandering, door de beweging van de magneet, maar die zou ook bepaald worden door de weerstand en dat wil je niet, die wil je uitschakelen. Daarom staan ze dus in serie, om de weerstand constant te maken. Marlou heeft de proef niet goed uitgevoerd. Ze heeft bij magneet de spoel niet met dezelfde snelheid heen en weer bewogen als bij spoelen A en B. Bij welke stroomsterkte verwacht je bij Poiseuille? Ligt je antwoord toe? Nou, even kijken, hier is 1,4 mA, hier is 2,8 mA, dus zou je hier 5,2 verwachten. Hè? 1 keer 1,4, 2 keer en 3 keer, omdat er hier 1000, 2000 en 3000 windingen zijn. En je mag verwachten dat het aantal windingen en de maximale stroomsterkte dat die recht evenredig zijn. Dus zou je hier 5,2 verwachten. Nou, waar ze bij gemiddelde cellen bij spoel C groter of kleiner dan bij spoelen A en B? Die zal groter zijn, want de opgewekte stroomsterkte is groter dan verwacht. Dat betekent dus dat de fluxverandering groter is verwacht, de magnetische fluxverandering. En dat de magnetische fluxverandering is groter dan verwacht als je de magneet sneller de spoel inbeweegt. Nou, Marlou wil een grotere stroomsterkte opwekken. Triple toepassing die is genoeg om de stroomsterkte te vergroten. Nou, er zijn er wel meer. Je kan natuurlijk inderdaad die snelheid dus nog meer vergroten. Je kan een sterkere magneet gebruiken. Je kan een spoel gebruiken met meer windingen. Je kan een grotere spoel maken. Met een grotere diameter. Dat kan allemaal. Oké, 27. In figuur 10-74 zie je een pan met kokend water op een inductiekookplaat. Dit is natuurlijk de inductiekookplaat. Kijk, hier zit een spoel in. Hier een magnetisch veld. Oké. Door de spoel loopt een wisselstroom en er ontstaat een inductiestroom in de bodem van de pan, waardoor de bodem van de pan heet wordt. Om door het veranderende magnetisch veld natuurlijk. Dit magnetisch veld verandert voortdurend. Leg uit dat er een wisselend magnetisch veld opgewekt wordt door de spoel. Omdat het wisselstroom is, de spoel die loopt telkens de ene kant op en dan de andere kant op. Dus de richting van het magnetisch veld wisselt steeds van grootte. En de grootte natuurlijk ook, want hij is ook wel eens even eventjes nul. En dan groeit hij weer aan en dan wordt hij weer minder en dan wordt hij negatief en dan wordt hij weer nul en dan wordt hij weer groter en dan wordt hij weer nul en dan wordt hij weer negatief, nou, enzovoort. Dus zowel de richting als de grootte van de elektrische stroom die verwisselen voortdurend en dus ook de richting en de grootte van het magnetisch veld verwisselen voortdurend. En daarom krijg je een inductiestroom in de bodem. Leg uit dat de inductiestroom door de bodem van de pan gaat lopen. Nou, de inductiestroom ontstaat dus als er een inductiespanning is. En die is evenredig met de fluxverandering. En waarom verandert de magnetische flux hier? Dat komt omdat het magnetisch veld inderdaad dus steeds verandert. En dat verandert omdat de stroom steeds van richting en van grootte verandert. Nou, en dat magnetische verandert, steeds veranderende magnetische veld beïnvloedt die pan natuurlijk. En daardoor ontstaat er dus in die pan steeds een stroom die ook telkens heen en weer zal lopen. En ook telkens van grootte zal verwisselen. Het is dus een wisselstroom die er in de pan gaat lopen. Leg uit erom dat de inductiekoker niet mogelijk is met gelijkstroom. Je moet een wisselend magnetisch veld hebben, dus een fluxverandering, magnetische fluxverandering. Als je inductiespanning wilt doen met gelijkstroom, dan gaat dat niet, want de gelijkstroom die is steeds in dezelfde richting en ook van dezelfde grootte. Dus dan heb je geen magnetische fluxverandering. Theoretisch zou je het misschien wel kunnen doen met een gelijkspanning die voortdurend groter en kleiner wordt. Maar dat is lastig in de praktijk om te maken. Maar het zou dus wel kunnen met een gelijkstroom, waarbij dus de grootte van de stroomsterkte steeds anders is. Dus eventjes nul is en dan weer groter worden, en dan weer kleiner worden, dan weer nul. Dus in theorie zou het wel kunnen.
Figuur 1075, daar staat het verloop in van de flux door de spoel van een dynamo. Oké, dit is de flux en dit is de tijd, neem ik aan. Ik zat dat erbij. Nee, maar het zal wel, het moet dan wel, hè. Leg uit dat de inductiespanning 0 volt is als de flux maximaal is. Nou, ik zie hier dat de antwoorden van 28 er niet bij staan. Die zal ik er even in plakken. Oké, dat is bij deze vraag. Kijk, je staat. Nog even, wat was de vraag nou ook weer? Leg uit dat de inductiespanning 0 volt is als de flux maximaal is. Hier is de flux maximaal bijvoorbeeld. Nou, wanneer is de inductiespanning, wanneer is die groot? Dat is als de flux veel verandert. En je ziet, op dit punt verandert de flux even niet. Dus heb je ook geen inductiespanning op dat moment. Dat gaat natuurlijk aan de onderkant, gaat dat hier ook zo. Ja, dus in de uiterste standen, dus als de flux maximaal is hier en maximaal negatief daar, dan is de verandering dus 0 en is de inductiespanning dus ook 0. Dus als je hier de spanning zou tekenen, dan zou die hier 0 zijn, en hier 0 zijn, en hier 0 zijn, en daar 0 zijn. Oké. Leg uit dat de inductiespanning maximaal is als de flux is gelijk is aan 0. Is het precies tegenovergesteld, als hier de flux 0 is, dan verandert die maximaal. En dat is hier ook zo. Hij verandert hier maximaal. Dat kun je zien aan de steilheid van de grafiek. En hier is dat ook zo. De verandering is hier maximaal. Dus de grafiek is het steilst. En hier is de fluxverandering ook maximaal. Dus op deze plaatsen, als de flux dus 0 is, dan is de fluxverandering juist maximaal. En is dus de inductiespanning ook maximaal. Ja? Oké, 29. Arjen plaatst een magnetisch veld op een draaiende schijf. Dat gebeurt hier. Naast de schijf plaatst hij een spoel waarin hij een lampje op aansluit. Dit is de spoel, hier heb je het lampje, oké. De schijf heeft een omlooptijd van 0,4 seconden. Arjen ziet dat het lampje knipt met een vaste frequentie, berekende frequentie. Nou, dat is wel heel gemakkelijk natuurlijk. Dat is frequentie is 1 gedeeld door de periode of 1 gedeeld door de omlooptijd hetzelfde. Die is 0,2, 1 gedeeld door 0,2 is 5,0 hertz. Arjen wil het lampje zo fel mogelijk laten branden. Hij bedenkt de vervolgende 4 verbanden tussen de inductiespanning en de omlooptijd. De magnetische inductie van de magneet en het aantal windingen van spoel N. Dan staan er die 4 verbanden. Leg uit welke het juist is. Oké, wanneer is de inductiespanning het hoogst? Als de magnetische fluxverandering het hoogst is. Dat is als de magneet zo sterk mogelijk is. Je hier zoveel mogelijk windingen hebt. En deze zo snel mogelijk draait, dus de omlooptijd zo klein mogelijk is. Dat betekent dus dat B die staat boven de streep. Zoveel mogelijk magnetisch veld, zoveel mogelijk winding is dan ook boven de streep. Maar de omlooptijd is dat onder de streep, want die moet zo klein mogelijk zijn. En als je daar naar kijkt, dan is dat dus deze, dat is B. Oké. Gaan we naar 30. In figuur 1077 zie je een spoel die om een as kan draaien in een magnetisch veld. Een magnetische inductie is 3,2 millitesla. Een blokje laat de as en de spoel draaien. Op t is 0,0 seconden wordt het blokje losgelaten en staat de spoel in de stand zoals hier getekend is. Op t is 0,4 is de spoel 30 graden gedraaid. De oppervlakte van de spoel is 8,0 vierkante centimeter. Bereken de flux door de spoel op t is 0, nou dat is nogal makkelijk. De magnetische veldlopen die lopen evenwijdig aan de spoel. Dus lopen er dus niet doorheen. Dus de oppervlak is 0, dus de magnetische flux is ook 0, hoe groot je het magnetisch veld ook maakt. Dan B berekent dat dan ook voor de spoel op t is 4 seconden. Dan moet je even kijken, hier heb je dat getekend. Is dat getekend. Zo lopen de magnetische veldlijnen. Deze hoek is 30 graden. Dit oppervlak. Moet je dat kun je natuurlijk uitrekenen. Dat is 8 vierkante centimeter. Maar omdat hij onder een hoek staat, moet je de sinus gebruiken. Hè? Want je wil niet de oppervlak dit oppervlak bepalen. Zo, hè? Dus wat recht staat, zeg maar. Hè? Nou, en dat doe je met de sinus. De magnetische flux die je wil hebben, gedeeld door de totale magnetische flux, is gelijk aan de sinus van deze hoek hier. En de B is bekend, die is 3,2 × 10⁻³ t. De hoek alfa is bekend, sinus. Nou, en de gezochte B is dan die met elkaar vermenigvuldigd. 3,2 × 10³ maal de sinus van 30 graden. Dan gebeurt hier 1,6 × 10³ t. Oké, dat is de magnetische veldsterkte, zeg maar, die door het oppervlak heen gaat. En die is dus kleiner, omdat als het oppervlak recht zou staan natuurlijk.
Oké, wat is dan de flux? Die is natuurlijk die waarde die we gevonden hebben, maal het oppervlak. Oké, daar gaat hij dan. 8,0 is het oppervlak. De flux Loodrecht die we zoeken, hadden we al berekend. En die twee met elkaar vermenigvuldigd. 1 × 10⁻³ maal die 8. Want 10⁴, dit is omgerekend naar vierkante meter zoals je hier ziet. 2 × 100 moet je dan. Hè. Nou, 1,8 × 10⁻⁶ Weber is dat. Afstand 1,3 × 10⁻⁶ Weber. Ja. Zullen we even kijken. Een C leg uit dat de grootte van de inductiespanning over de spoel een wisselspanning is. Nou, de flux neemt toe als de spoel maximaal gedraaid is. Maar daarna wordt hij weer minder. Kijk, ik wil het best laten zien. Als het draadraam zo staat, zeg maar, dan is de flux 0. Zo is de flux iets groter, zo is de flux nog iets groter. Maar als je dan weer zo draait, dan wordt hij weer kleiner. Zo wordt hij weer 0 en dan gaat hij zo staan, dan wordt hij weer groter. Zo is hij dan maximaal en zo wordt hij weer kleiner en zo is hij dan 0. Dus je krijgt een wisselstroom, zeg maar, die telkens toeneemt en afneemt en ook van richting verandert. Oké. Okay. Even die staat, wat ze hier zeggen, de flux neemt af tot maximaal... Tot maximaal als de spoel 90 graden gedraaid is. Dus de fluxverandering is dan steeds positief. En men neemt dus af tot 0 Weber. De inductiespanning is positief af en neemt tot 0. Dat is dus op het moment dat het draadraam dus verticaal staat, zeg maar. Draait de spoel dan verder, neemt de flux dus af. Dus de fluxverandering is dan negatief. Ja? Dus de inductiespanning is dan ook negatief. Ja? Oké, als je dan weer verder gaat draaien, dan wordt de inductiespanning natuurlijk weer positief. Ja? Als je helemaal rond is, dan... begint het weer opnieuw, zeg maar. Oké, in figuur 10.77 zie je 4 mogelijke inductiespanningen. Tijddiagrammen, leg uit welk diagram overeenkomt met het experiment. Dit is de tijd, dit is de flux. Terug naar de tekening. Je kijkt hier, dit draadraam wordt aangedreven door dit blokje wat naar beneden valt. En dat mag je van verwachten dat dat steeds sneller gaat. Hè? Dus dat betekent dus dat... dit wieltje steeds sneller gaat draaien. Dat betekent dus dat de fluxverandering steeds sneller zal zijn. En dat dus de inductiespanningen ook steeds groter zullen worden. Nou, eens even kijken, waar is dat? Dat is in elk geval bij A of bij D. Maar hier wordt de inductiespanning wel steeds groter. Maar je ziet dat het ronddraaien zie je niet terug. Want dit duurt even lang als dit. Dus dat betekent dus dat één keer rondgaan steeds even lang duurt. En we weten dat het steeds sneller gaat. Dus het moet deze zijn. Deze is het andersom. Hier kun je wel zien dat je begin langzaam draait. En hier sneller. Maar de inductiespanning wordt niet groter. Dus die is ook niet goed. En met deze is het allebei niet zo. Dus deze is helemaal fout. Dus A is de juiste. Omdat hij steeds sneller gaat draaien. Dat kun je zien aan deze afstand. Die is lang. Tijd beter zeggen. Deze afstand is kort. En dat is de tijd voor één draaiing. En de inductiespanning wordt steeds groter omdat er sneller wordt gedraaid. Dus is de magnetische fluxverandering ook steeds groter. En dus ook de inductiespanning is steeds groter. Dus het moet A echt zijn. Nou, laatste dan 31. Opgave 31, de laatste. Die begint hier onder het plaatje. René laat de magneet door een buis vallen. Om de buis zijn 3 spoelen geplaatst die in serie zijn geschakeld. Dat is in figuur 10.71. Gaan we even kijken. Hoop, de kant op. Dat is het. 1 spoel, 2 spoel, 3 spoel. Die gaan naar een computer, die draden, oké. Okay. Met behulp van een computermeter neemt de totaalspanning die de spoelen afgeven. Op in figuur 1080 staat het inductiespanning tijddiagram dat René heeft gekregen. Op T is 1,43 seconden bevindt de magneet zich midden in de eerste spoel. Op dat moment is de inductiespanning gelijk aan 0. We gaan even kijken. Dit is de tijd, dit is de spanning. 1,43 seconden, 1,43, dat is hier. Ja, oké, okay. De spanning is inderdaad 0. Oké, okay. Leg uit dat inductiespanning 0 is als de magneet zich midden in de spoel bevindt. Oké, okay, dat is fout. Nou, laten we ons voorstellen dat de magneet die begint de spoel in te komen, dan wordt de magnetische flux natuurlijk steeds groter. Totdat hij in het midden van het spoel is, dan is de magnetische flux maximaal. En als hij verder gaat, dan wordt de magnetische flux, en dan gaat dus de spoel weer uit, die wordt dan, de magnetische flux die gaat dalen. En precies op het moment dat hij in het midden zit, is het draaipunt. Dus is de magnetische fluxverandering die is even 0. En als de magnetische fluxverandering 0 is, dan is de inductiespanning ook 0. Vandaar dus. Dat zal dus ook in het midden van de tweede en in het midden van de derde magneet gebeuren. Dus dat zal hier zijn en daar zijn. In die tijden zitten steeds dichter bij elkaar. Dan komt natuurlijk dat die magneet doorvalt en gaat versnellen.
Oké, op T is 0,0 seconden heeft de, nee, de magneet loslaten. De magneet maakt een vrije val. Voor de snelheid op elk moment geldt de snelheid. Is de gravitatieversnelling 9,81 maal de tijd. De maximale inductiespanning is recht evenredig met de snelheid van de magneet. De tweede spoel bevat 600 winningen. Bepaalt aantal winningen van de tweede en de derde spoel. Oké, nou het is duidelijk dus dat de snelheid dus steeds toe zal nemen. Dan kun je ook zien, hè, hier zit die midden van de eerste magneet, hier zit die midden van de tweede magneet. Hier zit het midden van de derde magneet. In de laatste tussentijd is korter dan de eerste tussentijd. Oké. Nou, wat weten we? We weten dus dat de snelheid af van de gravitatieversnelling en de tijd. De tijd kun je bepalen. Wanneer die in het midden van de magneet is, kun je hier bepalen, daar bepalen en daar bepalen. Oké. Dan kun je de snelheid op die momenten dus uitrekenen. Oké. Voor al de drie de situaties kan dat. En de inductiespanning die hangt dus af van de snelheid. Die hangt ook van het aantal windingen af en natuurlijk met een constante. Nou, op T is 0,127 staat er dan. Heeft de magneet de maximale inductie bereikt in de tweede spoel. Even kijken, dat had ik gezegd, dat zou deze moeten zijn. Nou klopt dat, dit is 0,25, dit is 0,30. Ja, dat klopt precies. Goed, dan gaan we de snelheid uitrekenen op dat moment. Nou, de snelheid is dan g maal T. De T is 0,27 seconden. G die weet is 9,81. De snelheid is 2648 meter per seconde. Oké, de inductiespanning op dat maximaal is, zeg maar, die is 1,35. Dat is deze waarde. Hè? Dat zijn de maximale waarden. Oké. Dan wordt er gezegd dat er 600 winningen is. Dat is gegeven. Ik wil zeggen, waar komt dat nu opeens vandaan? Dan moest je eruit rekenen, maar het is gegeven inderdaad. Oké. Dus 1,35. Is de constante maal de 600 winningen maal 2, 4, 6, 8, dat is die meter per seconde. Oké, die constante kun je dan uitrekenen, is dan deze gedeeld door het product van deze twee. Nou, hier is dat gedaan, 8,49 maal 10 tot de min 4 volt seconde gedeeld door meter. Oké, dan op T is 0,11. We moeten kijken op het moment dat de spanning maximaal is. Dus dat is hier. Ik had gezegd hier, maar dan is het niet waar. Dan zit hij in het midden van de magneet en is de inductiespanning juist 0. Dus je moet kijken als de spanning maximaal is. Dat is hier. En voor de eerste spoel is dat hier. En voor de derde spoel is dat natuurlijk daar. Even de zelfcorrectie komt in werking. Oké. Voor de eerste spoel is dat na 0,11 seconden. Kun je de snelheid weer uitrekenen. Is geen maal T. 1,11 is 1,079 meter per seconde. Spanning weer aflezen. 0,35. Oké, voor je in. U is constante maal N maal V. Dit is U. Dit is de constante die we net hadden gerekend. Dit is de N, die moeten we juist uitrekenen. Dit is de snelheid die we net hebben uitrekend daar. Oké, N is dan deze gedeeld door die. En gedeeld door die. 3,817 maal 10 tot de tweede winningen. Dus dat is zeg maar 380 winningen. Nou, dan doe je dan ook nog een keer voor de derde. Dat is hier op 0,36 seconden is de spanning maximaal. En die is... Nou, 0,80 zo te zien volt. Kijk, 0,36 en 80 volt. Ja, en 0,80 volt, ja precies. Oké. De snelheid kunnen we uitrekenen. Is geen maal T, 9,81 maal 0,36 seconden. Dat is de tijd, 3,531 meter per seconde. En die vullen we daarmee in. U is constante maal N maal V. We weten allemaal behalve N. U is 0,80, dus constante hadden we uitgerekend. Dat hadden we helemaal in het begin gedaan. Dat is hier. N weten we niet en de snelheid was 3,53, dat hadden we hier uitgerekend. Nou, N is dan deze gedeeld door die en gedeeld door die 2,7 maal 10 tot de tweede winningen, oftewel 270 winningen. Oké, de inductiespanning op T is 11 is kleiner dan inductiespanning op T is 0,17. Dat is hier en dat is, T is 0,11, dat is hier en T is 0,17, dat is daar. Dit is duidelijk minder dan een half volt en dit is meer dan min een half volt. Ja, dat klopt dus. Oké, de grootte van de flux door de eerste spoel als functie van de tijd is uitgezet in deze figuur. Oké, leg uit met behalve van die figuur, dat blijkt dat de inductiespanning op T is 0,11 kleiner is dan de inductiespanning op T is 0,17. Oké, de inductiespanning hangt andere af van de verandering van de flux, dus de steilheid van de grafiek. Nou, als ik hier ga kijken bij 0,11, dan zie ik dat de grafiek vrij steil loopt. Maar als ik hier bij 0,17 ga kijken, dan zie ik dat de grafiek hier veel steiler loopt. Dus de fluxverandering bij 0,17 seconden is groter dan de fluxverandering bij 0,11 seconden. Dus is ook de inductiespanning bij 0,17 seconden groter dan de inductiespanning bij 0,11 seconden.
En dat kan alleen maar door de fluxverandering zijn. Want de rest is, het is dezelfde spoel. Dus de rest is dan natuurlijk hetzelfde. Ja, en waarom is deze fluxverandering nou groter? Omdat de magneetje sneller beweegt. Want hij is langer onderweg aan het vallen. Dus de snelheid is groter dan hier. Dan kun je ook uitrekenen. Je zou de snelheid kunnen uitrekenen op 0,11 en op 0,17 seconden. En is op 0,17 seconden natuurlijk groter. En de rest voor de eerste magneet is allemaal hetzelfde. Sorry, de eerste spoel. Dus daardoor is dat verklaard. Ja, dus de inductiespanning is groter omdat de snelheid van de magneet op 0,17 seconden groter is dan de snelheid van de magneet op 0,11 seconden. Daardoor is de fluxverandering groter bij 0,17 seconden dan bij 0,11 seconden. En daarom is de inductiespanning groter bij 0,17 seconden in plaats van ten opzichte van 0,11 seconden. Oké, dat was het. En bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je wat van hebt geleerd.